Dat ben jij. Wij zitten nu al over de 100%, dus ik denk 102, 103%. Dus dat is een hele hoge opkomst. Wij hebben zelf 802 kiesgerechtigden op Schiermonnikoog, maar er zijn ook veel toeristen die hier komen stemmen. Wij hadden vorige keer bij de Tweede Kamerverkiezingen hadden wij een opkomst van 120%. Dus ik ben wel heel benieuwd of we daar nu overheen gaan. Dat zou best kunnen, we gaan het zien. En we komen uit Utrecht. Ze hebben onze stempas omgezet tot kiezerspas. En vanochtend dachten we, waar moeten we in godsnaam op stemmen? En vanmiddag hadden we de knoop doorgehakt. En toen stonden we hier, toevallig zijn we ik weet niet, de 100% stemmer. Ik weet niet hoeveelste dat is, maar we hebben de 100% in ieder geval volgemaakt. Ik heb er wel lang over na moeten denken, moet ik zeggen. Dus ik heb eigenlijk pas gisteren besloten van wat het nou zou gaan worden. Dus ik vond het best wel een lastige keus. Ja. En wat maakt het zo lastig dan? Nou, sowieso, er zijn ontzettend veel partijen. Dus dat is al heel moeilijk. Het formulier was natuurlijk ook enorm groot en er zijn heel veel partijen. En iedere partij heeft wel iets waar je achter kunt staan en waar je het mee eens bent. Net zo goed als dat alle partijen ook dingen hebben waar je het niet mee eens bent. Dus ja, dan is het moeilijk om een keuze te maken. Ik kon bij mijn eigen partij blijven waar ik altijd al op stem. Dus ik ben geen zwevende kiezer wat dat betreft. U woont u op Schiermonnikoog? Nee, op vakantie. En we wisten natuurlijk wel dat het stemmen was. Dus we hebben vooraf kiezerspas geregeld. Ik heb strategisch gestemd dit keer, ja. En wel even de stemwijzer en kieskompas ingevuld. Maar ja, dat kwam er wel uit wat het moest worden. Dus ja, geen twijfel, absoluut geen twijfel. Dan ga je joen vanzelfs het telmoment. Hoop je dat je de wijze zullen als Vliloen? Het is altijd een beetje een strijd natuurlijk. Nou, natuurlijk hopen wij dat en we zien dat ook met vertrouwen tegemoet. We gunnen het Vlieland ook wel, maar we gunnen het onszelf meer.